Iris Hoekstra heeft vandaag een slagerij geopend in een pand aan de Rademarkt. De zaak heet Vleeshouwerij Rademarkt. Op zich is het openen van een winkel niet bijzonder, maar Iris is slechts 20 jaar. Maar het beroep van slager zit in haar bloed. Ik ben de vijfde generatie slager, om zo maar te zeggen. Mijn vader heeft de slagerij van mijn opa overgenomen. In Morra zat dat toen nog. Toen is hij verhuisd naar Anjem. Ja, ik ben natuurlijk trots op onze dochter, de vijfde generatie uiteindelijk. Ja, die het op een andere plek misschien voortzet. Mijn vader die heeft een slachterij in Dokkum, die slacht er zelf. Hij zoekt de koeien uit en ze slachten vanaf de wadden van het waddengebied. Iris heeft zin om na alle voorbereidingen aan de slag te gaan. Ja, voelt hartstikke mooi natuurlijk. Ja, om eindelijk open te gaan. Veel voorbereiding gehad en dan nu wel blij dat we open zijn. Ze heeft zich gespecialiseerd op rundvlees. We hebben een kleine winkel, dus ook een klein assortiment. Dus daarom hebben we voor het product rundvlees gekozen. Wij gebruiken zoveel mogelijk puur. Dus het gehaakt voegen we niet extra dingen aan toe. En voor de rest hebben we ook veel vleeswaren qua rundvlees. Runderham, runderrookvlees, runderrollade, pekelvlees. Allemaal dingen die je niet overal vindt, zeg maar. We eten steeds minder vlees, maar Iris maakt zich geen zorgen over de toekomst van het slagersvak. Je hoort natuurlijk wel steeds meer dat er steeds meer vegetariërs zijn. Maar ik denk wel dat er altijd mensen blijven die vlees blijven eten. Er zijn genoeg mensen die van een lekker stukje vlees houden. Ja.